Wij leven hier in het Sprookjesbos meestal lang en gelukkig. Maar er was eens een dag dat anders was. Dat klopt! Ik ben helemaal niet gelukkig. Hier in Efteling loopt iedereen altijd maar gezellig. Samen langs mijn huisje. Maar er komt nooit eens iemand binnen. En ik heb zo'n trek. Kriebel, krabbel, knuisje. Wie knabbelt er aan mijn huisje? Kriebel, krabbel, knuisje. Is het soms een meisje? Kriebel, knabbel, knoetje. Is het zo'n jongetje? Kriebel, knabbel, knuisje. Wie knabbelt er aan mijn huisje? Goed. Wie van de meisjes, dank u wel. Wie van de meisjes lust een lekker snoepje? Nou? Vingers! En wie van de... Oh ja, jij. Ja. Heel goed. Ik onthoud het. En wie van de jongetjes? Lust er een lekker stukje taart? Vingers! Ja? Alle kindjes die wat lekkers willen, kom maar naar voren. Kom maar, jij bent staat, Snoepie. Kom maar. Ja, heel goed. Kom. Ja, kom maar lekker Snoepie, hè. Nee. Ga daar maar zitten. Nee, nooit naar heks luisteren, anders schuik ze je op. En messen je vet. Nou, die deugdzame dol op kinderen zijn de draken ook weer. Dol op kinderen? En wat is daar dan helemaal mis mee, nou? Mis? Oh. Niks. Ik ben zelf ook dol op kinderen. Nee, heks. Bij jou is dat heel anders. Jij sluit ze op en ik bescherm ze. Ja, jij wordt al licht ontvlambaar als ik maar in de buurt van Roodkapje kom. Nee. Roodkapje. Oh, kom niet aan Roodkapje. Zeg, kon ik jullie maar uit elkaar toveren? Dan kon ik Roodkapje vangen en vetmesten. Hé, hey, maar dat is het. Dat is het. De ver vandaan. Toverspreuk. De wat? Wacht maar. Roodkapje blijft nu voortaan. Altijd ver bij draak vandaan. Poef. Oh, fantastisch. Nu kunnen ze nooit meer bij elkaar komen. Ze worden uit elkaar geduwd door toverkracht. Bedoelt u dat te zeggen? Dat jij Roodkapje niet meer kan beschermen. En ik haar gaan vangen en vetmesten. Wordt het toch nog een gezellige Efteling, hè? Voor mij. Roodkapje. Maar heks. Joe, waar ben je? Maar jongens en meisjes. Dan denken jullie nou echt dat ik Roodkapje nooit meer kan beschermen? Maar wel. Wel? Nee. Jullie zijn er niet echt eens met z'n allen, hè? Nee. Maar ja, misschien moeten we het gewoon even controleren. Ja, moeten we Roodkapje er even bij roepen? Weet je wat, ik tel tot 3 en dan roepen jullie allemaal Roodkapje. Komt-ie. 1, 2, 3, Roodkapje! Het heeft niet geholpen. Nee, misschien moeten ook de papa's en mama's wat harder mee roepen. 1, 2, 3, Roodkapje! Gezellig! Jullie riepen allemaal mijn naam. Oh, wat leuk zeg. En zeg Roodkapje. Wat een goed idee, dat is mijn liedje. Je liedje? Ja, kennen jullie mijn liedje allemaal? Ja. Echt waar, wie dan? Oh, bijna iedereen. Zullen we samen zingen? Zeg Roodkapje, luister. Ja, zo begint hij inderdaad. Zingen jullie mee? Zeg Roodkapje, waar ga je heen? Zo alleen, zo alleen. Zeg Roodkapje, waar ga je heen? Zo alleen, ja. Ik ga naar Goochelen koekjes brengen in het bos, in het bos. Ga naar Goochelen koekjes brengen in het bos. Bos. Ben niet bang voor de boze wolven. Ben niet bang voor de boze wolven. Ben niet bang. Nee, het klopt dat. Want ik ben eigenlijk voor niets of niemand bang, want Draak is er altijd om mij te beschermen. Toch, Draak? Nou,
Tuurlijk, Roodkap. Ja. Maar luister, we moeten even serieus testje doen. Een testje? Ja. Leuk, gaan we taarten proeven bij oma? Nee, niet? Heks die heeft getoverd. Wat? Heks heeft ons uit elkaar getoverd. Draak, dat kan toch niet? Niet? Nee, wij zijn beste vrienden. Wij zijn graag samen. Ja, ja. Dat klopt wel, Roodkapje. Mijn heks, die wil jou vangen. Wat? Vetmest en... Wat gebeurt er nou? Nou ja, het lijkt alsof ik niet dichterbij kan komen. Je kan niet verder? Nee. Maar dan kom ik toch gewoon naar jou toe? Oh, dat zou fijn zijn, Roodkapje. Ja, precies. Ja. Blijf ik hier, hè? Wat gebeurt er nou? Nee, ik kon ook niet verder. Maar wat moeten we nou doen? Julia, ik heb iets. Wat nou als we allebei tegelijk naar elkaar toe lopen? Briljant. Dankjewel. Ja. 1, 2, 3. Huh? Ja, nou. Nou, ik moet wel niet lukken. Duwen, Draak. Ja, ik duw de Roodkapje. Ja, maar iets harder. Oh nee. Roodkapje. Ja. Ik denk dat Heks heeft gewonnen. Wat? Ze heeft ons uit elkaar getoverd. Maar Draak, je bent toch sterk en dapper? Ja, maar tegen zoveel toverkracht kan ik toch niet op. Maar... Nee. Wat? Spijt me, Roodkapje. Maar je kan op zijn minst toch... Nee. Ik kan je er niet meer beschermen. Vaarwel, Roodkapje. Draak. Draak, je kan me toch niet helemaal alleen laten hier? Alsjeblieft. Draak, ga dan niet weg. Draak. Oh, nee. Draak, waar ben je? Hallo? Roodkapje, waar ben je? Heb je gezien? Ja! Ah, ik geloof dat ik hem hoor. Oh, nee. Hek zit achter me aan. Snel verstoppen. Roodkapje, ik ruik je wel. Maar ik zie je niet. Oh, Hek zit achter me aan. En Draak is er niet om me te beschermen. Dit is één grote ramp. Stampen! Inderdaad, wat doen wij bij rampen? 3 keer? Stampen! De vagina heeft altijd een oplossing, dus dan komt het weer goed. Maar dan moeten we allemaal stampen, komt-ie. Stampen. 3 keer moet je stampen. De vagina komt meteen, die heeft vaak een oplossing en helpt bij alle rampen. Stampen, dat scheelt weer een probleem. Stampen, dat scheelt weer een probleem. Ja. Of maak je een grapje? Wat? Nee, geen grapje. Nee? Er is echt een ramp. Oh nee. Heks heeft getoverd. Oh nee. Ja, Heks heeft getoverd dat Draak en ik nooit meer bij elkaar in de buurt kunnen komen. Oh jee. Gewoon elke keer als ik naar Draak toe ga, dan is het alsof ik tegen een soort grote, dikke, onzichtbare muur oploop. Oh. Weet u misschien hoe we die betovering van Heks kunnen verbreken? Nee. Met de muur. Met de muur. Ja. Aha! Zorg dat de krachten van de Efteling samenkomen. Dan kunnen jullie straks weer lekker verder dromen. Maar als er sneeuw valt op de struiken, moet Draak zijn warme kracht gebruiken. De warme kracht van Draak? Gebruiken. Ja, maar ik snap het niet. Oh. Verkouden? Nee. Nee? Ik heb het al. Zo. Slechte adem. Nee. Niet. Ik weet het niet. Maar wat speelt Draak dan wat niemand anders kan? Ik weet het niet. Vuur. Oh, maar natuurlijk vuur. Ja, sneeuw en vuur. Het moet gaan sneeuwen. Dan moet Draak vuur spuwen en dan is de betovering verbroken. Toch, vaakje? Ja, Roodkapje, je was niet zo snel. Oh. Maar gelukkig viel het kwartje wel. Maar dan moet het nu gaan sneeuwen.
een sneeuwdans doen. Ja. Ja, herkennen jullie de sneeuwdans? Ja. Niet allemaal. Oké, nou doe je hand maar eens in de lucht, heel hoog. Allemaal, heel goed. En dan is je hand een sneeuwvlokje dat naar beneden dwarrelt. Kijk zo. Oh, prachtig, wat goed zeg. Doe nog maar een keer. Hand omhoog en dwarrel hem maar. Waar je begint met je hoofd naar beneden. Omlaag. En dan? Kijk omhoog. En arm omhoog. En verlang met ons naar de sneeuw. En dwarrel. Denk aan witte vlokken. Dwarrel. Vallend uit de lucht. En dwarrel. Grote witte vlokken. Dwarrel. Zo wordt altijd sneeuw. En zwaaien. Hier in de Efteling. Wat goed zeg. Zullen we dat nog een keertje gaan doen? Oh ja, we gaan weer dwarrelen. Oh, dan niet om u heen kijken allemaal. Nee. Maar er is iemand die niet meedoet in de zaal. Wat erg. Oh. Ja, maar Roodkapje, het komt vanzelf wel goed. Ja? Als iedereen de sneeuwdans doet. Ja. Ja. Want dan doet Draak zijn ding. En zo verbreken jullie samen de betovering. Ja. Oh, dankjewel, Vaakier. Succes. Zeg allemaal maar dag, Vaakier. Dag. Ja. Nou, kijk uit. Ja. Kom, we hebben hem gehoord, hè. We moeten dus met z'n allen, hè? Heel goed meneer, met z'n allen de sneeuwdans doen. En pas dan gaat het sneeuwen. En als het dan sneeuwt, dan moet Draak vuur spuwen en dan is de betovering verbroken. Zullen we Draak erbij gaan roepen? Ja. Dan tel ik tot drie. 1, 2, 3, Draak! En nu de papa's en mama's ook. 1, 2, 3, Je vergeet het mij. We wat? Kunnen nooit meer bij elkaar zijn. Jawel, want wij hebben een manier gevonden. Echt? Wij kennen de sneeuwdans. En als we die doen, dan gaat het sneeuwen. Dan moet jij vuur spuwen en dan is de betovering verbroken. Even herhalen hoor. Het moet sneeuwen. Ja? Dan spuw ik vuur. Ja? En kunnen we dan weer voor altijd bij elkaar zijn? Ja, voor altijd. Nou, kom dan maar op met die sneeuwdans, Roodkapje. Dat denk ik ook. Leuk. Kijk omhoog. En verlang met ons naar de sneeuw. En dan dwarrelen. Denk aan witte vlokken. Vallend uit de lucht. Ja, ook achterin. Meneer. Grote witte vlokken. Zodat het goed stelt in de Efteling. Nog een keer. Sneeuw. Laat de sneeuw maar komen. Dwarrel. Sneeuw is als een sprookje, sneeuw is als magie. Laat de sneeuwvlokjes vallen. En nu echt met z'n allen. Ook achteraan. Sneeuw, laat de sneeuw maar komen. Sneeuw, in de Efteling. Sneeuw is als een sprookje, sneeuw is als magie. Laat de sneeuwvlokjes vallen. Ik steek de thermom in de hand. Ja, nee, wacht eens even, dat kan toch niet? Niet? We hebben gewoon een vreugdevuurtje. Oh, natuurlijk. Ja? Maar tellen we dan, tellen we met z'n allen, dan tellen we terug van 7 naar 0. Goed idee. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Ik hoop het. Laten we het snel proberen, ja? Het kapje. Ben je klaar voor? Tuurlijk. Duwen. Ja, het is gelukt. Oh, dank jullie wel. Dank u. Nou kunnen wij weer voor altijd samen zijn. En ik kan je voor altijd weer beschermen. Ja, precies. Hey, Draak. Ja? Moeten we dat niet vieren? Oh, goed idee. Maar doen jullie dan allemaal mee? Ja! Ja! Kom naar beneden voor het sprookjeslied. Oh, leuk. Kom maar met mij. Kom maar. En zwaai maar mee. Handen in de lucht. Er was eens een sprookjesboom. Een hele grote sprookjesboom.
En nu mogen alle grote mensen meeklappen en alle kinderen heel hoog springen. Er was eens een sprookjesboom, een hele grote sprookjesboom. Er was eens een sprookjesboom, in het sprookjesbos zing maar mee. Er was eens een harder en hele grote. Applaus! En zo werkt alles weer.